We hebben dit eigenlijk bedacht omdat ja, ik zag dat er veel foto's en zo werden gedeeld op Facebook van vroeger, van het kamp en zo en van de wijk. En ik hoorde veel verhalen van mensen dat ze dat gevoel een beetje missen. Het gevoel van vroeger samen gezellig zijn met z'n allen. En net zo in het kamp en in de wijk en met familie, met de kerst en zo, samen zijn allemaal. En ja, mensen zeiden tegen mij, ja, dat is er niet meer en ja, dat kan niet meer terugkomen. Toen zei ik zo, ja, dacht ik bij mezelf, we zijn er zelf bij, toch? Of het wel of niet terugkomt, ligt aan onszelf. Dus ik dacht van, ja, gaan we gewoon opzetten hier. Gewoon een beetje kleinschalig die sfeer een beetje nabootsen. Dus ja, we zijn even druk geweest. Beetje die oude stijl, hè? Kleedjes op de bank, dat is vroeger. En ja, ik hoop dat we met z'n allen gewoon die sfeer weer kunnen maken van vroeger. Maar het ligt aan ieder hier, dus iedereen moet eraan meewerken. Dus of het een succes wordt, het ligt aan ons allemaal, toch? We zijn allemaal familie, allemaal vrienden. Dus wees niet verlegen. Ja, ga maar lekker drinken en dan komt alles wel goed. Ja? Yeah. Oh ja, en als mensen willen bijdragen en iets willen vertellen over ja, hoe dat vroeger was, vooral voor die jonge lui die dat niet meegemaakt hebben, dan mag je hier je verhaal vertellen. Mijn vader gaat zo ook een stukje vertellen over hoe het was in het kamp en zo. Nou, dan krijg je een beetje die sfeer mee, hè? Oké, succes! Yes! Dankjewel! Goed mensen, de meesten kennen mij wel, maar voor degenen die mij nog niet kennen, ik ben de vader van Marcel. En voor de jongeren die zeggen altijd om Bram, dus En Demis. dat is wel goed. Nou, als ik zo de zaal in kijk, dan zie ik dat er alleen maar personen zijn, binnen zitten die het kampleven eigenlijk niet hebben meegemaakt. Hoe wij in de jaren 50 in Nederland kwamen en in de kampen woonden en hoe we daar woonden, ondanks het minimale wat we hadden we heel veel plezier en veel mogelijk gehad met elkaar. Toen we op een gegeven moment de wijken in moesten, dat we als jongeren zeiden van toch was het leuk in de kamp. Ondanks alles. Vroeger, als we in de kamp zaten, met de jongeren onder elkaar, dan gaan we naar het huis van een van de jongens en dan gaan we daar met z'n allen zitten. 6 uur eten, nou, iedereen eet mee. Er wordt niets gevraagd, je eet gewoon mee, dat is een normale zaak wat elke dag gebeurt. En heb je geen zin om naar huis te gaan? Even goede vrienden, blijven zitten, dan blijven we slapen. Met z'n allen daar. In het weekend was het zo erg, als we daar bij elkaar zaten, dan wordt van alles verteld en dan een uur of 12, half 1, 's nachts, beginnen ze te vertellen over Zetan, hè. Dan wordt het spoken. En puntje bij paaltje, niemand durft meer naar huis, iedereen bleef maar. Tot de ochtend aanbrak en dan even gauw naar huis en dan naar het werk of naar school. Een mooi leven in het kamp, ondanks dat we maar heel weinig hadden, was het toch mooi geweest. En dankzij onze ouders, eerste generatie, voor jullie de opa's en oma's, voor de meesten, waar velen nog niet meer aanwezig zijn onder ons. Die mensen, die hebben heel wat geleden, voordat ze hier kwamen en toen ze hier kwamen. En nou, misschien wil ik toch iets kwijt, wat me al jaren al een beetje dwars zit eigenlijk. En dat is het feit dat Molukse jongeren ik ben van de tweede generatie, maar van de
derde, vierde generatie, toch nog velen die hun scholenopleiding niet afmaken en waardoor ze later in de problemen komen. Maar daar kunnen ze zelf ook niet veel aan doen. Hadden de ouders, in dit geval mijn generatie, tweede generatie, die hadden er beter op moeten letten. Wij hebben als tweede generatie, wij zijn hier opgegroeid, we zijn naar school geweest, alleen het jammer ervan was dat wij van huis uit niet de steun en de begeleiding konden krijgen van onze ouders. Omdat ze van de ene dag op de andere dag vanuit Indonesië hier naar Nederland toe moesten. En van de ene cultuur naar de andere cultuur. De meesten niet eens de Nederlandse taal verstaan. En ja, dus achteraf, we kunnen die ouders van ons ook niet kwalijk nemen. Ze weten niet anders. Dus wij hebben het zelf moeten doen. En wij hebben het zelf ervaren, alles ondervonden. En ondanks dat, vind is mijn persoonlijke mening erover, hoe ik erover denk. Ondanks dat vind ik dat wij als tweede generatie met name achterwege zijn gebleven. Wij hebben niet geleerd van dat alles wat wij niet meegekregen hebben. Wij zijn hier opgegroeid, grootgebracht. Wij hadden beter op moeten letten dat onze kinderen wel verder konden komen. En dat vind ik jammer. Maar goed, terugkomen op het kampleven. Zomers in het kamp. We gingen altijd voetballen. En de meisjes die gaan van alles doen, hinkelen. En het mooie was in de kamp als wij als jongens daar liepen. En we begonnen een beetje te schemeren. Nou, dan gaan we op pad naar de boeren. En dan gaan we mais jatten, stelen. Appels. En de meisjes die hebben al roetjak gemaakt. En die maken van alles klaar. En dan gaan we met z'n allen gewoon buiten tot laat in de nacht. Zitten we met z'n allen muziek te maken. En lekker te genieten van het lekkere aanbod aan eten. Zo ging het nou elke week eigenlijk. Oh, ik zie een bekende daar binnenkomen. Een beetje laat, maar doe maar. Sama kayak di teugel. Ja, dat is typisch Molks, ja. In teugel. Ja, zo moeten we de halve dag laten hoor, in teugel. Maar goed, en wat we ook vaak deden, als we dan buiten zaten, een vuurtje maken en mais op het vuur, lekker eten en drinken hadden we genoeg. En dan wordt er een gitaar bijgepakt, één of meerdere, tifas erbij gehaald en dan gaan we Lagu Lagu zingen met z'n allen. En zo groeien we dus op met de Lagu Lagu's, de Molukse liedjes. En een van de bekendste liedjes waar wij als jongeren leren zingen was bijvoorbeeld Koli Koli. Dat is een heel eenvoudig liedje en daar begonnen we ook altijd mee. Dus ik stel voor dat we dat vanavond ook hier weer beginnen met Koli Koli. Dan weet niet iedereen de tekst ervan. Ik ben dat ook al een beetje kwijt, maar ik heb wel eens een biertje meegenomen. Goed, maar ik stel voor dat degene die tifas wil pakken, kom naar voren. Ga erbij zitten, pak de tifa erbij. Dat hoort allemaal bij. En de anderen die straks een beetje dichterbij komen, het gevoel van, hey, gezellig met elkaar samen, dus allemaal dichterbij komen. Ja, allemaal dichterbij. Alsjeblieft. Wat?